Het is vandaag afgelopen voor u wat betreft de stoet. Wat zijn er eerste indrukken geweest over de stoet, wat betreft het volk? Ik vind het geweldig wordt tegen een vange jongen. Geweldig veel lui langs de weg. Het was gewoon enthousiast voor de langs door te varen. Door dus niks te doen, dan zat hij met de gooien. Prins, zijt ge naar Kermelk weet geworden? Allemaal. Voorzitter Gilbert, ik ga nog één vraag stellen, een algemene vraag. Wat zijn er uw indrukken over de stoet van vandaag? Ik moet zeggen dat ik hier eens ben, dat is alles wat ik ga niks meer zeggen. Voorzitter, dat vind ik fijn dat je nog zoveel kon zeggen na een gans jaar werken aan de stoet. Dat vind ik fantastisch. Vind je fijn dat je me ervoor hebt? Hij heeft mijn best gedaan. Allemaal ook, allemaal. Ik dank u heel hartelijk, voorzitter. Merci. Schatbewaarder, afgezien van de mensen, collega's die een gans jaar met de organisatie van de stoet bezig zijn, komt er ergens toch nog per slot van rekening de financiële kant die een grote oplossing moet brengen. Hoe haalt je er financiën vandaan en is het vuil wat dat de stoet kost? Ja, de stoet kost natuurlijk veel. Waar we het geld vandaan halen, we zijn eenvoudig van de lui van Mechelen. Commissaris, wat zijn uw indrukken over het aantal toeschouwers dit jaar? Ja meneer, als ik u moet onmiddellijk antwoorden, dat is zeer moeilijk, maar ik denk toch altijd dat we een dubbel aantal toeschouwers gehad hebben op de omloop. Burgemeester, de 8e internationale carnavalsstoet van Maasmechelen is achter de rug. Zijt je content? Laat me zeggen dat ik heel content ben. Alles is goed verlopen. Er is geen enkel accident geweest, helemaal niet. En er is enorm veel belangstelling geweest. Guten Tag, van wo kommen Sie? Aus Deutschland, Ausbeck-Büsch. Sind Sie zufrieden, dass Sie gekommen sind nach Maasmechelen? Ja, sehr zufrieden. Am nächsten Jahr kommen Sie dann zurück? Ja, wir sind schon das 4. Mal hier und uns gefällt ja wunderbar. Heren, van wo komt je? Wij komen uit Grevenberg, Nederland. Uw groep dat was fantastisch. Zit je op meerdere plaatsen geweest al dit jaar? Nee, dat is het eerste optreden Boete de Vastelavond.